Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We zitten in een nieuw jasje. Dat betekent dat we het gebruikelijke nieuws brengen, maar daarnaast nog wat achtergronden, duiding en dergelijke. Natuurlijk het meest actuele nieuws van Curaçao en de eilanden in het Nederlands voor u om op de hoogte te houden van alles wat hier gebeurt. Laten we beginnen met het nieuws. Daarna is het tijd voor de achtergronden. Reinox Kalmes doet aangifte wegens belastering. Reinox Kalmes, parlementariër voor de partij Trabalpa Curaçao, heeft gisteren in een gesprek met de Extra aangegeven dat hij aangifte gaat doen tegen Omaira Leeflang en Elvis de Andrade. Volgens hem hebben ze hem ten onrechte belasterd. Het gaat allemaal om een zaak waarbij 2 fractiemedewerkers van de partij van Reinox Kalmes zijn vertrokken. Volgens Leeflang en de Andrade zou hij veel geld van hun salaris inhouden. Kalmes zelf ontkent dat en doet aangifte tegen de 2. Auto-ongeluk bij Rio Canario. We hebben beelden van een auto-ongeluk vanochtend op de Winston Churchillweg in de wijk Rio Canario. Daar is een auto door nog onbekende omstandigheden op zijn kant gekomen. Het was in de ochtenddrukte en het zorgde voor veel oponthoud. Het was ter hoogte van de brandweerkazerne, dus er kon meteen geholpen worden. Het lijkt erop dat het ongeluk uiteindelijk mee is gevallen, maar zoals gezegd zorgde het voor veel ophef aldaar. Er is sprake van een Wild West situatie bij de duikscholen op Curaçao. Dat zeggen verschillende experts die hebben gesproken met Extra. Zo zijn er sinds september vorig jaar en maart van dit jaar enkele tientallen nieuwe duikscholen bijgekomen. Van rond de 80 naar bijna 120. Mensen kunnen een duikschool oprichten zonder daarvoor een vergunning te hebben, zonder te hoeven overleggen dat ze daarvoor een cursus of een opleiding hebben gevolgd. En dat zorgt voor veel kwalijke problemen, of dat zorgt voor veel problemen op Curaçao, zo zeggen experts. Ze roepen de regering van Curaçao op hier iets aan te doen. De Staten hebben gisteren een motie geaccepteerd waarin ze de regering vragen terug te gaan naar Nederland om de afspraken over de kustwacht te heronderhandelen. Er zal veel geld moeten worden geïnvesteerd. Dat is de vorige regering overeengekomen met Nederland. De huidige regering ziet dat minder goed zitten. En de Staten hebben nu gevraagd aan de regering om opnieuw met Nederland te gaan onderhandelen. Klachten over het CMC, een Amerikaanse toerist die vorige week op Curaçao aankwam met een cruiseschip, moest daarnaast behandeld worden bij het CMC. Hij zelf zegt dat hij niet goed behandeld is en heeft tegen Amerikaanse media erover geklaagd. Het CMC zegt zelf dat er geen problemen zijn, of die zien tenminste niet dat er een verkeerde behandeling heeft plaatsgevonden. Curaçao is klaar voor de Carifta. Het is een groot toernooi met deelnemers uit 22 landen, allemaal uit het Caribisch gebied, die naar Curaçao komen om op verschillende manieren watersport te bedrijven. Dan moet u onder meer denken aan waterpolo en zwemmen. Het is een grote organisatie. Gisteren werd er een persconferentie over gegeven. Ook de Extra is erbij betrokken. En dadelijk, na de reclame, hebben we iets meer aandacht voor Carifta. Gisteren vond een reconstructie van een moord plaats die vorig jaar heeft plaatsgevonden op 15 juli in de wijk Mahuma. Het gaat om de Kaya Fifi Reumer. De verdachte, de heer Boelbay van 25 jaar, moest daar laten zien wat er volgens hem precies heeft plaatsgevonden tijdens de moord. Op die manier kan er een goed beeld worden gekregen van de situatie en wordt dat ook gebruikt in de rechtszaak tegen de verdachte. Dit was het belangrijkste nieuws voor vandaag. Zoals gezegd, hier is reclame en daarna wat meer duiding. Es un más novo de Pizza Hut? Not un pizza mess. Está cheesy, crispy, llenaco diferente ingrediente. Manera pepperoni, buffalo chicken, chicken bacon parmesan of carne. Y esa aquí está comisana 15 florin junto con soft drink de 16 ons. Suficiente para dos, pa e breve de un. Novo de Pizza Hut. Pizza Hut melts voor de 15 florin. Pizza Hut, for the love of pizza.
spraken gisteren met Steven de Lira. Hij is Curaçaoenaar, al jarenlang in Nederland woonachtig. Hij is tech-ondernemer en coach. En hij heeft een boek geschreven, Everyone is a Mentor, dat morgen bij Bruna wordt gepresenteerd. Daar zal hij wat meer vertellen over de inhoud van het boek. Mensen kunnen het boek kopen en ook als ze weer een handtekening zetten. Het is een interessant boek omdat erin wordt aangegeven dat westerse landen qua organisatie vaak meer kunnen leren dan van Caribische landen dan in eerste instantie wordt gedacht. Steven de Lira legt uit wat precies de inhoud is van zijn boek. Het is een inspiratieboek voor persoonlijk leiderschap en leiderschap. Het is een boek waar ik leiders van onze gemeenschap wil inspireren om anders te kijken naar de ontwikkeling van mensen. Zodat we het grootschalig toegankelijk kunnen maken voor iedereen die het nodig heeft. En wat is de rol van Curaçao daarin? Toen ik in Nederland woonde heb ik heel vaak de nadelen ervaren van mijn kleur. Ik ben na gaan denken, hey, wat is de meerwaarde? Ik ben regelmatig naar Curaçao teruggekomen om te ontdekken waar is Curaçao goed in. En charme is daar iets toegankelijk maken wat Curaçaoënaars goed in zijn. En ik denk dat wij in het Westen het goed hebben georganiseerd. Maar iets wat goed is, hoeft niet goed te voelen, hebben wij gemerkt in de wereld. Kijk maar naar corona, de maatregelen die waren goed. Maar het voelde wetenschappelijk allemaal goed onderbouwd. Maar het voelde voor heel veel mensen niet goed. En wat Curaçaoënaars goed in zijn met de weinig middelen die ze hebben, dingen goed laten voelen. Dat is eigenlijk een boodschap die we maar zelden horen. Ja, eigenlijk wel. We zijn heel inventief om met weinig het goed te laten voelen. En dat is de meerwaarde van Curaçao. Dat heb ik ontdekt en op een ingenieursmanier beschreven in mijn boek. De Lira legt uit voor wie het boek precies bedoeld is. Hij geeft aan dat natuurlijk iedereen het boek kan lezen, mag lezen op Curaçao en op Nederland. Maar hij heeft ook een specifieke idee hoe hij zijn boodschap het best ter schrift heeft kunnen stellen. Kijk, het is voor iedereen die gelooft dat we naar een duurzamere, betere samenleving moeten waar meer verbinding is. Of je in Nederland zit of in Curaçao. Kijk, ik voel mijn plicht om iets aan te doen aan Curaçao. In Nederland verdien ik mijn boterham. Maar uiteindelijk, ik hoop dat het ook naar Amerika toe gaat of naar Afrika. Maar we moeten een duurzamere samenleving gaan bouwen waar mensen meer in verbinding komen. En ik leg op een ingenieursmanier hoe je verbinding systematisch kan bouwen en desnoods ook automatiseren. En dan gaan we nu over naar Carifta. Ik zei al dat we daar wat meer aandacht aan zouden besteden, omdat het een groot sportevenement is voor Curaçao. Honderden atleten uit verschillende landen, 22 deelnemende landen, komen naar Curaçao tussen 6 en 12 april. Daarnaast zijn er natuurlijk ook veel begeleiders, trainers, ouders, supporters. U kunt het zelf wel invullen. Zij komen naar Curaçao omdat er wedstrijden worden gehouden op het gebied van waterpolo, zwemmen, artistiek zwemmen en open water zwemmen. En die worden allemaal gehouden in de Mangrove Beach Corendon, Curaçao, het welbekende Corendon, het zwembad Benilito, het SDK zwembad en in Caracas Bay. Gisteren werd er een uitgebreide persconferentie gegeven over deze activiteit, omdat het goed voor Curaçao is dat we er zo goed mogelijk op voorstaan voor al die landen uit de regio die hier komen. Dan moet u denken aan Trinidad en Tobago. Er zijn meer landen die hier op af zullen komen. Ik heb even opgeschreven en ik kan het nu niet vinden welke namen dat allemaal zijn. Aruba, Bonaire, Suriname, you name it. Er komen veel landen hier naartoe op Curaçao. En interessant is dat de general manager van Corendon, Mike Bosman, ook heel goed weet wat die sporters allemaal nodig hebben en hoe belangrijk verbroedering op het gebied van watersport is. Ik weet als geen ander hoe watersport verbindt. In Nederland heb ik altijd gezwommen op het hoogste niveau, gewaterpoloed op het hoogste niveau. En sinds een jaar ben ik hier op jullie prachtige eiland, Mindusje Curaçao. En inmiddels speel ik ook waterpolo hier bij vereniging Orca en mag zelfs voor jullie land uitkomen. Dus ik weet hoe het is om te watersporten en om te zien hoe die vriendschappen ontstaan op een hele jonge leeftijd. En zelfs als je 50 bent, dan is dat een prachtig iets om over terug te denken. En dus ja, wij kijken hier enorm naar uit. Volgende week houden we u op de hoogte van nog meer nieuws rond het Carifta.
En we houden u ook op de hoogte van het laatste nieuws van Curaçao en de eilanden. Dat doen we met Extra Journaal. We zitten in een nieuw jasje en we blijven u het belangrijkste nieuws van Curaçao en de eilanden geven. Ik wens u alvast een heel prettig weekend. Tot aanstaande maandag. Tot ziens. Dag.